Han Hilderink, een Haaksbergenaar in Grono, met een fantastische winkel van whisky en cigars. Nu naar een enorm pand, met eigenlijk midden in het centrum, kan ik zo'n beetje wel zeggen. Ja. Was de andere winkel te klein? Nee, de andere winkel was niet te klein. We hadden ook helemaal niet het idee om te gaan verhuizen. Maar de eigenaar van dit pand die heeft het ons aangeboden. Er zat een restaurant in, dat ging eruit. Dus ze wouden er geen gastronomie meer in hebben. En hij vond het een perfect idee dat wij hier naartoe zouden gaan. Nou, na wat onderhandelingen waren we er heel snel uit. En hebben we nu 6 weken van verbouwen achter ons. En met dit als eindresultaat. Ja, deze kant van het land kent eigenlijk geen whisky- en sigaarsalon. Helemaal geen rooksalon. Dan moet je toch wat verder voor Nederland in of Duitsland in. Dus vandaar een ideale plek om het hier op te starten. De schatkamer voor elke sigarenliefhebber. De grootste begaanbare humidor in de regio. Met het complete assortiment van Elk Bradley. Ook logisch, ik ben Elk Bradley Lounge, een van de 3 in Europa. Met daar de lockers voor de klanten hun eigen voorraad neer kunnen leggen. En als we hier verder lopen, dan hebben we hier sigaren wereldwijd. Cuba, Mexico, Dominicaanse Republiek, Honduras, Nicaragua. Eigenlijk elk vooraanstaand tabaksland heeft hier wel sigaren liggen. Ja, een deel van het whisky assortiment. Het gangbare staat er natuurlijk, maar dit is wel iets bijzonders. De Octave serie van Duncan Taylor. Duncan Taylor is een onafhankelijke vatafvuller, koopt zelf vaten, bepaalt zelf wanneer hij gaat bottelen en hoe hij het op de markt brengt. En dat zijn echt pareltjes. Ja. Dat is echt een verschrikkelijk mooie kwaliteit. Octave is genoemd naar het vat dat gebruikt wordt, de vatgrootte. Het is een relatief klein vat, dus veel hout, weinig whisky en het geeft echt meer aroma. Dan is het wel helemaal af, hè, als je het zo zou zeggen. Ja, ik ben echt wel tevreden. Ideale mogelijkheid gekregen om hier naartoe te komen. En ja, het is naar tevredenheid zo. Je voelt je een gelukkig mens? Ja, moe, maar voldaan.